Van een moe een kwartier hoe seizen is de vrouw nog in rest. Maar op het heem van Lienbedrijf Brandsma binnen de meiwerkers al drok in het spier. 10 minuten later zet een konvooi van 2 trekkers met laadwijn, een hakslaar en een chauffeur om 80 bunder gas te rommen van het land van boer Lieklema bij Bolzert. De eerste snee is let. De skeer moet inhellen. Ja, we zijn 14 dagen later als oorheden. Oors hebben 15 mei de eerste snee meestal onderkleed. En nou, ik hoop dat we 1 juni hellen doen. Maar dat heeft net worden. Nee. Lieklema is net de enigste boer die het gas van het land hebben wil. Brandsma in de vraaggast net om. Die eerste verschrikkelijk koud. Het eerste hebben we aan de kant geholpen. En dat laait wat minder op. Het is wat langzamer groeit. De kwaliteit weer prima. Moest hij wat stellen waar je oppakt worden. Maar het is nu echt hut groeit. Heel hut groeit de laatste weken. En nu maar wij zien we het vet krijgen, want daar stiet wat op. De leenwerkers maakt je dan ook lange werkdagen. Het wie vanmorgen hebben het hier. Ja, het wie verrekt het hier. Vooral dat je zulke lange dagen maakt. En binnen het lange dagen? Ja, we beginnen maar 6 uur, hele zon. En dat kan ik zo nachts 2 uur worden. Kun je dat volhouden dan? Juist heb ik al last, want een paar dagen gaat wel. Maar na een paar dagen dan ben je nog wel. Letter menen bezit ook minder fretten van de kei. Maar de kwaliteit maakt het dat weer goed. Dochs wordt het loon, door het lange gas, net beter op. De oudere kruiden, daar stond dik op buis. En dat loon dat komt er wel vrij wit om de waai. Dan met aan wel wetter op. En anders dan hebben we dat net weer gas. Dus het is raar, maar je wacht je nog eens weer op Rijn. Het voelt niet lang erin, maar een paar dagen wat wie het waar, dat zullen we wel even na je weekers, zodat we mooi uitkomen bij de meeste boeren, denk ik.